Wij zijn om de appels selecteren. De zieke planten eruit hebben. Maar dit is dus een zieke hier, plant wie dit? Ja, ja, dit is een zieke hier. En dat zien we om een plant. Dit is een goede plant. En dit is een zieke plant, die is bont, die heeft het eivirus. Maar hoe show je het verschil? Nou, je ziet de pikjes op deze bladen. Zo, dat zijn alle bonte pikjes. En deze heeft dat net. Dat van het gielige? Ja, dat is van het gielige. En deze die heeft het net, zo, die is heel groen. Dat is het verschil. Wil je er op laatst het helemaal skeel van? Nee, dat valt mooi. We zijn wend. Ik doe het al 38, 39 hier. En ik ben futter. Maar ik doe nog even een 3 maand herintreden. En dan is dat weer gebeurd. Maar ze binnen jou nedig? Ja, ze zijn mij neder. Ze hebben mensen om mij west. Kun je wat opzetten, mooie maat? Ja, ik heb een poer beste maat. En dat is geweldig. Oké. Ja. En als het een min was hier, dan hier ik net besturen, want dan hier ik tuimelen. Ja? Ja. Ja, werkelijk weer, dat is geweldig. Dus het is ook nog wel gezellig op elkaar. Ja, op een, wij praten net vol onderwijs, dat is even onder de koffie, want dan hollen we er altijd bij. Maar ik heb een poer beste maat. Ja. Nou, en dan horen we erop en dan halen we de motor weer van stal en dan hebben we hobby's weg. Nou, dan hebben we wat motor in. Tje. Van simmeren kun je dus net motorrijden. Nou, dat is een hele tour. Als je maar zo'n wordt binnen en je bent jouw bezijden tussen. Nou, en ik heb zelf nog wat bedrijven erbij, wat skiën en wat vleesvee. Nou, dan heb ik contact over de jongens voor het werk. Nou, en de vrouwen ik nog. Daar moet ik een beetje passen. Nou, die word ik ouder. En ik heb er altijd een zwak hart van hand. En ja, zei je dat jongen erbij.